De gemeente wil het zwembad al langer sluiten. Het is te duur. Maar beheerder Optisport met het zwembad rond 2021 iepen houden. Met minder geld, maar de nieuwe stichting Ons Zwembad zou dan 60 uur om vrijwilligerswerk leveren. Maar die aantallen vrijwilligers binnen er neer kwam. We zien eigenlijk dat van het begin af aan de uren inzet erg achterblijft. Het is ook lastig om vrijwilligers te werken, merken we. Het heeft er ook mee te maken dat er niet echt een heel duidelijk eindpunt is voor de vrijwilligers. Het is niet dat als er 60 uur zijn, dat we dan ook kunnen zeggen het zwembad blijft. Dus dat blijft ook lastig in het werven van de vrijwilligers en de gesprekken die we ermee voeren. Wij binnen in april ben wij als stichting weer oproepen, omdat het net goed draaide. En in juni ben wij begonnen om vrijwilligers in te zetten. En het doel van 60 uur, die hebben we op dit moment net bereikt, dat klopt. Maar wij kunnen wel duidelijk aantonen dat het doel wel kan. Dat de stichting te min uren levert, zorgt het voor argwage. Nou, ze zelfs plannen om het zwembad in 2021 uur te nemen, had Optisport de gearworking op zijn. Ja, het is voor ons lastig op het moment dat we met een partij samenwerken die zich ook heeft ingediend als zijnde mogelijke exploitant van het zwembad. Daarmee heb je eigenlijk een directe concurrent in huis en dat maakt de samenwerking waar je in openheid van zaken dingen met elkaar moet communiceren lastig. Maar kan dat wel weer goed komen? Van uw kant wel. Wij hopen wel. Wij zijn nog wel bereid om bij Optisport daar in gesprek mee te gaan. Daar ben ik mee bezig om daar middelen in te vinden. Desnoods als gemeente uw stipje wil daarin of andere partijen, dat wij gewoon weer aan tafel kunnen en gewoon de samenwerking weer op te kunnen.